Waarom een cursus veiligheidstraining landbouwvoertuigen? Een deel van de chauffeurs rijdt al heel lang en dan is een opfrisbeurt wel goed. Een aantal hebben nog geen zeg maar officieel rijbewijs gehaald. Dat hebben ze cadeau gekregen in 2015. En dan is het ook goed om toch nog weer eens kritisch te kijken naar je eigen gedrag in het verkeer. We merken wel, als je kijkt naar het aandeel van het landbouwverkeer, dan is hun aandeel in de ongelukken groter dan bij andere voertuigen, ongeveer 2 keer zo groot. Dat heeft met name te maken met de grootte van de voertuigen. Als er iets mee gebeurt, dan is het effect veel groter dan met een simpele auto. Wat zijn nu de meest voorkomende oorzaken waarbij bestuurders van landbouwvoertuigen betrokken zijn? Er zijn er een aantal. Sommige hebben te maken met het zicht. Dat iemand bijvoorbeeld iets voor zich heeft en dat hij daardoor niet goed kan zien dat er een fietser zit. Dus de dode hoek en alles wat er door werktuigen gebeurt. Een deel heeft te maken met afleiding. Het appen en andere dingen op een telefoon. Als de touw aan de trekker komt, dan trekt hij de poort open. Dat hij denkt van nou hou ik ongeveer 10 centimeter aan elke kant over. En dan stopt hij. Die andere oefening is als hij achteruit rijdt. Dat zit een stang dwars over, dat hij met de keeper er langzaam tegenaan rijdt, tot het oranje lampje gaat branden. Dan moet hij stoppen. Het tweede stapje is dat hij rood wordt, dan is hij eigenlijk te ver en als hij eraf valt is het helemaal fout. In principe zijn jonge bestuurders hebben meer te maken met ongelukken dan de oudere bestuurders. Maar zoals we net in de theorie al hoorden, oude bestuurders die zeggen vaak, oudere bestuurders zeggen vaak, je bent zo gewend dat je een beetje uit gemak wel eens wat harder of wat ruiger bent. Jij gaat straks met de heer Boersma de weg op. Waar let je nou straks op? Ja, of hij goed ver vooruit kijkt, of dat hij alles gewoon veilig doet. Dat hij tijdig in de spiegels kijkt, dat hij rekening houdt met het overige verkeer. Ja. Ook het rekening houden met andere weggebruikers, dat hij misschien op tijd stopt waar je met een auto door zou kunnen rijden, dat hij rekening houdt dat hij eerst even moet wachten. Verrassend dichtbij. RTV